Dit is erg! Ja. Wist jij wel dat je voor die ene studentenpesto 714 wortels kan eten? Sonja Bakker hier hoor. Hey lieve mensen, deze week duik ik in het leven van een student. De scholen zijn weer begonnen, dus mooi moment voor mij om weer even terug in de tijd te gaan. De tijd van 30 cent noedels, wit brood en meters bier. Want ja, ook ik was ooit student en dat zijn echt 4 jaar aan supermooie verhalen. Ik ben benieuwd wat me deze week gaat brengen en vooral hoe ik me daarna ga voelen. Zo jongens, het is tijd voor boodschappen. Zoals het een echte student betaamt, ben ik gewoon in mijn jongensbroek. Gewoon, want ja, we don't give a fuck. Toch? Ik heb een lijstje gemaakt. Dat doen studenten natuurlijk niet. Maar ik zag door de boom het bos niet meer. Ik wil dus weekboodschappen gaan doen. Want ik heb 42 euro voor deze week. Wil ik niet opmaken in de eerste rit. Maar ja, 42 euro voor boodschappen. Ja, moet lukken. Serieus, ik schaam me gewoon voor mijn eigen boodschappen. Zo ongezond. Alsof ik niet weet waar voedingsstoffen of zo in zitten. Oh mijn god, deze boodschappen. Ik heb dit echt. De dingen die ik heb gekocht, heb ik of nog nooit van mijn leven gekocht. Of misschien 15 jaar terug of zo. Dit is erg. Ik heb volgens mij alles gehaald wat ik deze week nodig heb. En ik was 18,83 kwijt. Hier, bewijs. Mijn god. Echt gewoon basis macaroni. Een euro shopper wit. Oh mijn god. Op een gegeven moment heb ik gewoon nog maar extra bonen gekocht. Want ik kon de blik, van mijn boodschappenmandje gewoon niet aan. Ik dacht, ik moet iets van vezels erbij kopen. Misschien vinden jullie het allemaal niet zo heftig. Maar voor mij is dit echt... Sommige dingen zijn gewoon zulke rare keuzes. Je kan echt zo goedkoop eten. Man. Ik ben vergeten kaas te halen voor een tosti. Dus het wordt gewoon 3 boterhammen met pindakaas. Old school. Vandaag in culinaire hoogstandjes voor de student. Men koken pasta. Men gooien daar een lepeltje pesto bij. Men roert. En men heeft een ontzettend lekkere... maaltijd. Pasta pesto. Dit is echt verreweg de meest genoemde studentenmaaltijd. Door iedereen die ik het heb gevraagd. Ja, what the fuck guys. Dit is toch geen maaltijd. Ik heb nog een beetje spaghetti. Diepvries spaghetti, spinazie à la crème. Wacht, spaghetti, zei ik spaghetti? Spinazie, ja. Spinazie à la crème heb ik erbij, dus dat ga ik doorroeren. Dan lekker genieten. Het moment van de waarheid. Prima, tjap. Laat eens even het kijken. Het proeft nostalgisch. Smaakt. Prima, goede handel. Ja, goede handel. Ik ben er. Sorry? Ja. Ja. Wist jij wel dat je voor die ene studentenpesto 714 wortels kan eten? Sonja Bakker hier hoor. Jongens, ik ga vandaag iets het leukst doen. Als student vind je dat misschien minder leuk, maar ik vind het nu weer heel leuk omdat het voor mij weer helemaal nieuw is. Ik ga namelijk met mijn vriendin, die een master opsporingscriminologie doet, mee naar een les over moordzaken en zo. Best wel uit. Ik mag daar niet filmen, maar de ervaring heb ik in ieder geval straks in de pocket. Dus zo benieuwd. Oké, college was super tof. Ilse, vond je het ook leuk? Ja, super interessant. Jij moet nog een toets over doen. Ik kan gewoon weglopen. No, right? typische studentenmaaltijd. Go. Ik had altijd pakjes en zakjes. Ik was echt geen goede kok. Dus het was echt knorpakjes, zakjes. Gewoon iets waar mij verteld werd wat ik moest doen. Het is tijd om uit te gaan. Volgens mij gaan de meeste studenten op donderdag uit. Maar ik kan me van mijn tijd herinneren dat de dolle dinsdag, zoals we dat noemden, altijd het meest geweldig was. Dus ik ga zo met Ilse en Nicole en dan gaan we naar het Leidseplein. Echt de slechtste plek op aarde. Maar goed, volgens mij zijn er veel studenten. Ik ben benieuwd of ik mezelf in de Polonaise Jodelahiti stemming kan brengen op dinsdagavond. Maar gaan we best doen. Misschien een beetje zoenen? Tongen? Lekker? A few moments later. Oh jongens, dit leven, het is zo zwaar. Gisteren heb ik natuurlijk een drukke dag gehad al, met helemaal een college volgen en zo. Dus ik denk dat ik vandaag, zoals een echte student betaamt,
Even college skip. Want ik moet echt even bijkomen. Ik zat nog te denken trouwens over de boodschappen van gisteren. Dat heb ik natuurlijk bij de Appie gedaan. En ik had ze natuurlijk beter misschien wel bij Aldi of Lidl kunnen doen. Maar ik kan me dus herinneren dat ik zelf, toen ik student was, echt te lui was om naar de Aldi te lopen. Omdat het dan verder was dan naar Albert Heijn. En dan wint je luiheid het wel echt van je portemonnee. Dus vandaar dat ik toch had gekozen voor de Appie. Ik vind het gewoon wel echt grappig om te merken wat voor keuzes studenten ook maken. Want ik hoor, ik ben een beetje rond gaan vragen bij vriendinnen. En dan hoor ik ook dat mensen soms moesten kiezen, dat ze nog een paar euro over hadden. En dat ze moesten kiezen of ze boodschappen gingen doen om wat een gezonde maaltijd te halen. Of sigaretten. En dan kozen ze heel vaak sigaretten. En ik vind dat zo grappig. Ik kan me dat echt niet voorstellen. Ten eerste dat ik natuurlijk niet rook. Maar dat leven, dat is, ja, ik weet niet. Ik ben nooit heel erg arm geweest tijdens mijn studententijd. Omdat ik werkte gewoon altijd erbij. En ik ben altijd echt super verantwoordelijk met geld. Ik heb altijd, altijd iets op mijn spaarrekening staan. En dus ik heb nooit echt dat probleem gehad dat ik amper meer kon eten. Maar ja. Ja. Gewoon, dan ging ik gewoon minder uit of zo. Als ik dan weinig geld had. Wat ik trouwens ook echt heel veel heb gelezen. In de comments die jullie stuurden. Op mijn foto waarin ik vroeg wat jullie allemaal aten in je studententijd. Is dat echt vet veel mensen. Gewoon ontbijten met lijpe shit. En 90% is dat rare tosties met echt één plakje kaas en een beetje ketchup of zo. Dat is op zich natuurlijk niet zo heel erg raar. Maar wel, wat heel veel mensen zeiden, was dat ze ontbeten met chips. Dus, nou ja. Eet smakelijk. Weet je, het smaakt me niet eens zo vervelend. Het is inmiddels 2 uur en ik heb nog niks gegeten op dat handje chips na. Ik was heel hard aan het werk. Huiswerk! Nee, gewoon werk. Maar ik ga nu wel wat eten, want ik heb natuurlijk heel honger. En ik denk dat ik hetgene ga maken wat ik zelf vroeger echt zo vaak at als student. En ik vond het dan ook echt een super gezonde maaltijd. Nu denk ik, had wel iets beter gekund, maar het is oké. Ik ga eten noedels met gewoon een zak wokgroenten erdoorheen. Dus dat, wokgroenten, top. Al wil je natuurlijk liever niet van die voorgesneden groenten. Wil je gewoon verse eigen groenten gebruiken. En zo'n zakje met allemaal van die kunstmatige smaakstoffen. En waarschijnlijk veel te veel zout. Is ook niet echt top. Maar hè, ik mag niet klagen. Nou, wat ik het vaakst at was, ik woonde samen met 2 gezellige Noord-Hollanders. Dus wij aten echt heel veel aardappelen met mayonaise. Gewoon gekookte aardappelen met mayo. Oké, ik praat dus echt alleen maar over eten vandaag, sorry. Maar dat is eigenlijk ook het enige wat ik doe. Vandaag, voor het avondeten, had ik bedacht om pannenkoeken te gaan bakken. Als je zo'n pak koopt waar je alleen maar water bij hoeft te doen, dan betaal je dus 1,19 voor je hele maaltijd. Dus ik dacht, laat ik meteen maar het hele pak opmaken. Ik heb echt 2 uur in de keuken gestaan, maar nu heb ik dus ook wel echt 1000 pannenkoeken. Check hoe lekker dit eruit ziet. Ik weet echt zeker dat je nu trek krijgt hierin. Toch? Zeg dat het niet zo is. Pannenkoekmaster, right here. Zo, goedemorgen vanuit dezelfde plek met dezelfde chap. Want deze arme student, ja, eet gewoon natuurlijk de restjes van het avondeten op. Alleen, Max is nu ook aan het mee eten. Kijk nou, kijk hem mijn pannenkoeken op zitten eten. Nou, hij is nog niet. Je hoort als student dat je altijd een huisgenoot hebt die ongevraagd die shit opgeeft. Ja. Nee, was in de koelkast? Ja. De koelkast dat? Oh, ik had toch geen briefje opgedaan met mijn naam? Ja, precies. In de koelkast dat, mag iedereen het opeten. Maar luister, grappie, als jij denkt dat dat zomaar gaat, ik moet nog een hele week. Even kijken hoor. 60. Zeker wel. Zo. Hoppatee. Lunch. Weer pannenkoeken. Wat betekent dat ik straks 24 uur op pannenkoeken heb geleefd. Wat eigenlijk gewoon een experiment in dit experiment is. Props voor mij.
Oké, jongens. Luister. Het is fucking 6 uur. En ik ben gewoon een half uur te vroeg op mijn afspraak. Het is 6 uur 's ochtends voor de duidelijkheid. Het zit namelijk zo. Vondel Gym en Reebok doen vandaag een soort van 24-hour Be More Human campagne. Waarbij ze dus 24 uur lang allemaal sportlessen geven die je gratis kan bezoeken. Je moet je alleen even voor inschrijven. En ja, als student moet je natuurlijk alles wat gratis is meepakken. Ik ga dan nu naar de persworkout, maar in principe iedereen kan zich voor de andere workouts inschrijven. We moesten daar om 6:30 zijn en het zou een workout worden met Arie Boomsma. En nou, het zou heel erg speciaal worden. We weten nog steeds niet wat we gaan doen. Anyways, welke student is nou fucking meer dan een half uur te vroeg op zijn sportafspraak om 6:30? Het is echt idioot. Wat een waardeloze student ben ik. Heel tof. Goed zwaar? Ja, het was vooral heel glibberig. Dus ik moet heel eerlijk bekennen, ik heb niet voluit meegedaan omdat ik anders echt deze voortand had verloren. Wat ik als student had, is een brakkie gezond. Een brakkie wat? Ja, precies. Alle restantjes of dingen die in de aanbieding zijn, hakken, bij elkaar, een beetje kruiden overheen en gewoon opeten. Brakkie gezond. Tosti met kiplaag, dan nog kaas, dan nog een kip, ketchup, mayo en ik hou van appelmoes, dus dat staat er ook nog bij. Lekker. Routines. Ik kocht echt dan een half of een heel brood op een gegeven moment en dan smeer ik alles met één beleg, gewoon jam of pindakaas. En dan die hele stapel zet ik zo naast me neer en dan ging ik gewoon wegwerken. Eten was een routine. Het is 10 uur en ik ben bij mijn volgende afspraak. En dit is ook eigenlijk gelijk de reden waarom ik dit experiment ben begonnen. Want vandaag is de boekpresentatie van Jet van Nieuwkerk, haar nieuwe boek, Uit huis met Jet. En dat is eigenlijk geschreven voor mensen die voor het eerst op zichzelf gaan wonen. Nou, dat zijn dus veelal natuurlijk studenten. En ja, zij heeft een boek vol met tips en recepten om voor goedkope, simpele, makkelijke maaltijden die ook nog een beetje voedzaam zijn. En gewoon lekker en vers en gezond en beter dan alleen maar spaghetti met ketchup. Mijn tips voor studentenmaaltijd, ik heb sowieso heel veel wraps gegeten, echt heel veel wraps. En pompoens, liters. Wat ik altijd maakte was spinazie. Deed ik dan wok in de pan en dan deed ik spekjes bij en zout, dat geloof ik, met zo'n crème dingetje. En dan bakte ik daar aardappeltjes bij en een visje. Ja, dat was het. En dat had ik zo vaak. Nou, ik ben terug. Nog even voor de duidelijkheid. Dit is het boek waar het om gaat. Het is echt een aanrader, vind ik. Er zijn super lekkere, leuke, makkelijke, goedkope recepten in. En ook nog echt heel veel tips om je keuken te pimpen met weinig geld. Of echt van alles. Dus koop hem. Inmiddels is het 7 uur. En half acht. Want we zijn bij de Miss Beauty of the Netherlands verkiezing. Ik heb niks gegeten. Best wel studentico's eigenlijk. En wacht even hoor, best wel studentico's. We hebben het enige wat we hebben is 3 open flessen. Gratis wijn! Yes! Daar wordt iedere student echt zo gelukkig van. Ja. Oké. Show begint. Nou, zoals een echte student betaamt, ben ik vandaag zaterdag bij mijn ouders aan het bedelen voor eten. En ze hebben Chinees gehaald. Winning. Wat vinden jullie nou een typische studentenmaaltijd? Broodje pindakaas. Hallo. Ik ga ontbijten uit het boek van Jet. Want het is inmiddels na een week ranzigheid en weinig voedingsstoffen en gewoon... Oké, dit is misschien TMI, too much information, maar ik heb echt het gevoel dat ik gewoon verstopt zit. Dat, ja, gewoon, ik ben niet gewend om zoveel simpele koolhydraten te eten, zeg maar. Zo vezelloze producten. Ik eet altijd volkoren en ja, echt nooit wit brood of witte pasta. En ik denk dat je lijf dat gewoon wel merkt. Dus het is tijd voor wat vezels. Vandaar dat ik heb gekozen voor deze
De witte bonen in tomatensaus, ontbijtje met een eitje erbij. Ik heb zin om een new and improved student te worden dankzij Jet haar nieuwe boek. Tada! Ik hou niet van troep op mijn bord, dus ik heb het in een apart bakje gedaan. Maar hè, same thing. Ik denk dat met wat ik nu weet, ik met hetzelfde geld veel gezondere boodschappen had kunnen doen dan wat ik vroeger zelf deed als student en wat nog steeds misschien wel de gemiddelde student doet. En dat is natuurlijk ook een beetje wat Jet met haar boek probeert te bereiken. Ik denk bijna dat student zijn een soort van state of mind is. Je moet je gewoon alleen even verdiepen in de dingetjes die je opeens moet doen als je op jezelf woont. Ja, ik heb nu een weekje nostalgie gehad, maar ik ben nog heel erg benieuwd wat jij cruciale studenten dingen vond die ik misschien heb gemist. Dus laat dat vooral achter in de comments en ik zie je volgende week weer. Bye bye!